Goedemiddag allemaal en van harte welkom. Het is donderdag 17 april, 12 uur. En ja, van harte welkom ook Tom. Ja, leuk. We zijn er weer helemaal klaar voor. Er is in ieder geval weer een hoop gebeurd afgelopen week. En we hebben in ieder geval weer ja, ik denk een aantal mooie dingen voorbereid voor de podcast. En ja, ik denk een van de belangrijkste dingen waar we misschien even over moeten hebben, Tom, is ja, jouw verwachting. Niet voorspelling, hè, want voorspellen, dat laten we over aan iemand op de kermis. Maar verwachting in ieder geval dat de beurs wellicht wel nog iets lager kan. Kun je daar iets over zeggen? Ja, ja, graag. Ik heb gisteren een video uitgebracht waarin ik zeg van nou, ik verwacht binnen 12 maanden de AEX onder de 500. En dat is nogal wat. En ik heb dat eerder gehad. En dan weet ik niet meer precies wanneer dat was. Maar goed, toen was de AEX boven de 400. En toen zei ik nou, 200, 220, dat zou het wel eens kunnen worden. Het werd 217 geloof ik. Dus ja, het is me eerder dat ik dat gevoel had van er zijn zoveel dingen die erop wijzen dat het hard omlaag kan gaan. En een van die dingen waar ik dan op let is hoe bewegelijk wordt die beurs. En gisteren ging de Nasdaq meer dan 3% omlaag. En dat soort bewegingen, en die hebben we vorige week ook gezien, dat maakt beleggers gewoon heel erg nerveus. En dan gaan op een gegeven moment met name de onervaren beleggers die zeggen van ja, ik trek mijn handen ervan af, ik ben er weg van, ik hoef niks meer, laat maar. En dan knalt die beurs ineens omlaag. En ik acht de kans groot dat dat binnen 12 maanden gaat gebeuren. Gewoon puur omdat beleggers het helemaal zat zijn en dan uit angst of uit onzekerheid zeggen van nou, dan maar even niet meer in aandelen. Nee. Overigens ben ik even benieuwd of de mensen op LinkedIn, of die ons ook gewoon kunnen zien en kunnen horen. Anders zitten we gewoon gezellig met z'n tweeën te kletsen. Dus laat even in de comments weten of je ons kan zien, kan horen, of alles gewoon in ieder geval gewoon goed is. Want aan onze kant in ieder geval lijkt het allemaal goed te gaan. Dus, maar ik ben overigens ook wel even benieuwd om daar nog even op in te haken. Want ja, er speelt natuurlijk een hoop. Een van de dingen die mij ook het meest zorgen baart is natuurlijk gewoon de verschuiving eigenlijk van globalisering, hè, waarbij je alles laat produceren op de plek waar het beste geproduceerd kan worden, naar protectionisme, wat over het algemeen niet positief is voor de economie. Zeker ook alle onzekerheden met importheffingen die sky high gaan en dan weer worden getemperd, et cetera, et cetera. Dus dat zijn dingen, denk ik, gewoon die niet echt heel erg lekker vallen. We zien ook natuurlijk een waarschuwing, onder andere ook van iemand van de Universiteit van Maastricht, van Tilburg, die dus roept van wellicht moet de ECB in gaan grijpen, want nu keren ze nog dividend uit de banken, maar dat is misschien eens een goed idee, omdat ze namelijk met een eigen vermogen onder de 5% zitten. Nou, waar hebben we dat eerder gezien, Tom? 2007, 2008 hebben we natuurlijk ook dit soort ellende gezien. En hij waarschuwt er eigenlijk voor dat banken dus beter geen dividend meer kunnen uitkeren. Ja, ik ben benieuwd wat jij daarvan vindt. Nou, ik denk dat hij daar een punt heeft. Dat is ook weer in vergelijking in lijn met mijn zeggen dat de AX als heel hard kan gaan dalen. Het punt is, als het zo is, en ik denk dat het zo is, dat de economie zware klappen krijgt, dan zullen banken dat ook gaan merken, want dan gaan bedrijven failliet. En als bedrijven failliet gaan, dan gaan die leningen die ze hebben bij de banken, die gaan verloren. En als het vermogen van die banken nu al te laag is, dan moet je eens kijken wat er gebeurt als er een paar bedrijven extra failliet gaan. Dan holt dat achteruit en dan zitten die banken zo meteen in zak en as, want dan hebben ze geen eigen vermogen meer. Dus ik denk dat dat één van die signalen is, waarmee, ja, ik weet dat het zo is, maar waarmee ik kan aantonen, van, ja, er komt meer onzekerheid aan en die onzekerheid is niet iets omdat ik dat voel in mijn nekhaar of ergens anders, maar het is iets van, ja, er zijn meerdere mensen die er verstand van hebben, die een aantal signalen zien die gewoon slecht zijn. En ja, als die onzekerheid breder en breder wordt, dan is een van die dingen waar je minder in moet zitten, is in aandelen. En ik zeg niet dat je al je aandelen moet verkopen, maar ik denk wel dat je heel voorzichtig moet zijn met aandelen en zou moeten schuiven naar structureel winstgevende bedrijven en misschien wat minder. Dus ik denk dat dat een signaal is wat we niet moeten negeren daar uit Tilburg.
Ja, en ik denk zeker dus ook gewoon oppassen met bankaandelen. Want als zij hun dividenden niet meer gaan uitkeren, ja, dan heeft dat waarschijnlijk ook een grote verschuiving tot gevolg. Zeker voor bijvoorbeeld pensioenfondsen die graag willen investeren in bedrijven die betrouwbaar zijn, die dividenden willen uitkeren. Nou, als zo'n hoogleraar bankkunde zegt van hey, die banken die zijn zo rot als een mispel. Ja, dan kun je afvragen of bankaandelen dan je eerste keuze zouden zijn. Zeker als je graag ook dividend wil hebben. En we hebben natuurlijk in onze masterclass ook diverse malen ook aangegeven. Zorg dat je verschillende pijlers hebt, verschillende asset classes waarop waar je kan schuiven. Dat betekent niet dat je volledig uit aandelen moet. Maar wellicht wel een verschuiving maakt richting ja, wat meer betrouwbare dividenden aandelen. En misschien ook eventjes, zal ik ook eventjes even laten zien. Er is op dit moment ongeveer zo'n 600 miljard euro staat er geparkeerd bij banken in de vorm van spaargeld. En zoals je hier ook ziet, loopt het alleen maar verder op. Hè? Zowel deposito's met een opzichttermijn als met een vaste looptijd. Girale deposito's, totaal ongeveer zo'n 600 miljard. Wat ik niet begrijp, Tom, is als zo'n hoogleraar waarschuwt voor de stabiliteit van het financiële stelsel en waarschuwt dat de ECB eigenlijk moet ingrijpen door te verbieden dat ze nog dividend mogen uitkeren. Waarom, en ook als ik kijk zeg maar naar er wordt ook nog steeds meer geld wordt er in die banken gepompt in de vorm van spaargeld. Ten eerste is de rente rond het nulpunt. Rond het vriespunt, ongeveer net zo warm als hier in Italië op dit moment. Ik dacht lekker warm naar Europa toe, maar dat valt nog even mee. Die opwarming van de aarde is hier nog niet aangekomen. Maar de rente is rond de nul. En toch zie je dat steeds meer mensen spaargeld in die banken gaan pompen. Ja, kan je dat uitleggen waarom er 600 miljard nu gewoon op die spaarrekeningen staat? Ja, dat is helaas heel makkelijk uit te leggen. Dat is omdat mensen een kleuterniveau hebben als het over geld gaat. Geld wordt niet geleerd op school, hoe je daarmee omgaat. Kapitaal, hoe moet je daarmee omgaan? Wie moet je dat leren? De onderwijzer die op school staat, die weet er ook niks van. Dus het is een stuk onwetendheid over wat banken zijn, wat geld is en hoe je je kapitaal kan beschermen. En ja, daar zijn wij al jaren mee bezig om dat te verbeteren. En dat heeft nog weinig impact gehad. Dat mogen we ons ook wel aanrekenen van, hé, waarom doen we het dan niet goed? We hebben natuurlijk nu honderdduizenden kijkers. Ja, helaas is dat dus nog niet zo, maar die gaan we wel krijgen, want die gaan dit wel uiteindelijk zien. Maar wij hebben ze helaas niet live. Maar ja, door dit soort video's, door te vertellen over hoe het zit of hoe het niet zit, hoop ik dat het duidelijker wordt bij mensen. Maar het is ook een heleboel angst. Mensen denken nog steeds dat geld op de spaarrekening veilig is. Dat dat echt een plek is waar je het moet hebben. Maar het punt is, geld op de spaarrekening bij de bank is van de bank. En zolang die bank niet in de problemen is, kan jij het nog gewoon opnemen. Maar zodra de bank in de problemen komt, is het jouw geld niet meer. Dan kom je erachter dat het geld van de bank is. Dus vandaar ook dat ik al heel lang zeg van alsjeblieft geen spaarrekening bij de bank, want dat is jouw geld niet. En daarom kies ik voor edelmetalen als spaargeld. Maar het is nog niet breed bekend dat het zo is met dat spaargeld bij de bank. Als ik dat vertel in een zaal, dan zijn er nog steeds heel veel mensen die zeggen, nou, dat is helemaal niet zo. Ja, nou goed, dan is het ook wel heel moeilijk om op dat punt nog mensen uit te gaan leggen dat het anders is. Want die denken hun hele leven al dat de bank veilig is. En 2008 is daar bij die mensen nog steeds niet aangekomen. Ze hebben niet begrepen wat er toen mis is gegaan. Ja, ik denk afhankelijk van waar je woont. Ik denk dat op Cyprus dat daar de boodschap wel aangekomen is toen de banken hebben gezegd van nou, weet je wat, we doen even de geldautomaat op slot. En ik denk ook de afgelopen jaren, ik merk het ook steeds meer, als ik wat geld overmaak van de ene rekening naar de andere rekening, dan krijg ik gelijk weer allerlei aangetekende brieven, mails en dergelijke.
met allerlei dwangbevelen dat ik moet gaan vertellen van waar komt het geld vandaan, waar gaat het naartoe, waarom beleg je in crypto? Nou, dat kan ik zo wel uitleggen, hè, over een geldpers die in de hoogste versnelling staat en dat banken nou niet het meest veilige zijn, maar ja, ik heb niet het idee dat dat nou echt in een hele goede aarde valt daar bij de mensen die bezig zijn met ja, de know your customer. Dus ja, ik maak daar niet heel veel vrienden, heb ik het idee, bij die bank. Ik lig al aardig overhoop met de Rabo en SNS. Ook heb besloten om daar in ieder geval ook gewoon weg te gaan. Maar dat zijn natuurlijk wel dingen. Het is niet meer jouw geld. Het is geld van de bank, wat jij er gewoon zegt. En zij denken ook dat zij zich ook kunnen permitteren door jou allerlei regels op te leggen. Waaraan je moet voldoen, waarin je wel mag beleggen, waarin je niet mag beleggen. Overigens tussendoor, ik zie in ieder geval een aantal opmerkingen dat er een echo aan jouw kant zit, Tom. Ik hoor hem niet, de echo. Ik heb net eventjes mijn microfoon even uitgezet toen jij aan het praten was. Misschien dat het toen beter was, dat het op die manier via een echo terug. Maar ik hoor in ieder geval wel gewoon prima, dus ja, ik zou niet weten hoe het dan op te lossen is. Dus ik hoop in ieder geval dat het nu ja, toch op een manier over is. En anders dan gaan we misschien even kijken of we dat kunnen oplossen. Maar ja, ik denk een van de belangrijkste dingen. Je mag niet oproepen tot een bankrun. Dat doe ik dus ook niet, voor alle duidelijkheid. Maar ga wel even nadenken of die 600 miljard, wat toch ja, een aardig wat geld is, of dat nu in de vorm van spaargeld ja, de beste manier is waarop je je geld kunt beleggen. En of jij misschien inderdaad ja, niet echt het kan investeren in echt geld. Goud is duizenden jaren heeft gefungeerd als geld. Je kon 100 jaar geleden met 2 gouden tientjes 1 maatpak laten maken. Dat kan nu nog steeds. Dus de koopkracht behoud je. We hebben ook al vaker gesproken over de inflatie. Inflatie loopt steeds verder op, zeker wanneer de geldpers natuurlijk gewoon in de allerhoogste versnelling staat. Dus ja, ik denk dat spaargeld bij een bank, wat mij betreft, niet de allerbeste optie is, persoonlijk. Dat is mijn mening, hè? Je hoeft daar niks mee te doen. Ik wil het nog erger zeggen. Ik denk dat de slechtste oplossing is een 100% verlies van koopkracht. Maar waarom die banken zo moeilijk doen over als je geld gaat overmaken? Het is hun lijfsbehoud. Hè? Ze worden natuurlijk gedwongen door de politiek. Maar het is ook puur voor banken van belang dat mensen geld bij de bank houden. Want stel je nou toch voor dat iedereen ons gaat volgen en zegt ik ga goud of zilver kopen in plaats van een spaarrekening aanhouden. Als iedereen dat doet, dan zijn die banken failliet. Dus in die zin is dit al een verkapte vorm van een bankenrun aangeven. Zo bedoelen we het niet. En gelukkig hebben we die invloed ook niet om dat voor elkaar te krijgen. Maar als steeds meer mensen dit gaan doen, ja, dan hebben de banken er een probleem mee. 600 miljard staat er in Nederland nog bij de banken, dus zo'n vaart loopt het nog niet. Maar we blijven wel zeggen dat die 600 miljard een hele domme zet is, waarbij je zeker weet, kijk, je krijgt rente, al is maar heel weinig, dus het lijkt meer te worden. Maar je koopkracht gaat verloren door de inflatie. En de echte inflatie is altijd hoger dan de inflatie die ze publiceren. En de reden is, de inflatie die ze produceren en publiceren, is altijd een inflatie die tot een bepaalde berekening is gekomen. Bijvoorbeeld, als vliegen duur wordt, dan halen ze vliegen eruit. Als benzine duur wordt, halen ze benzine eruit. En dat soort dingen. Allerlei trucjes om die inflatie maar zo laag mogelijk te kunnen publiceren. En ja, als je daarin gelooft, dan doe je dat. Kijk, ik vlieg niet, dus ik heb geen last van dure vliegtickets. Maar ja, ik rij wel auto en nog niet elektrisch, dus ik heb wel last van dure benzine. En in die zin heeft iedereen wel ergens last van met inflatie. Alleen, ja, het is er maar net wat de berekening nu weer is, of je daar dan meer of minder last van hebt. Even, dan ga ik deze microfoon weer even aanzetten. Ik hoop dat het probleem met de echo nu oplost is, want het kan zijn dat er misschien allemaal een andere laptop lag. Dus als het goed is, moet dat nu hopelijk opgelost zijn. Excuus daarvoor in ieder geval. Maar ik denk inderdaad gewoon, kijk, een van de belangrijkste dingen, als je kijkt naar de koopkracht, kijk bijvoorbeeld ook naar 10 jaar geleden was de goedkoopste auto, kostte ongeveer 8.000 euro. Nu kost de goedkoopste auto in Nederland 18.000 euro. 10 jaar geleden kostte een brood €1, nu kost een brood, heb ik me laten vertellen, ik ben al een tijdje niet meer in Nederland geweest, maar rond de €4. Dus
ja, vroeger kon je een tas boodschappen van 100 euro niet tillen. Dus ja, of je bent in 10 jaar ontzettend veel sterker geworden, of de boodschappen zijn nu helemaal gewoon een stuk duurder geworden en kun je een tas met boodschappen van 100 euro nu met gemak tillen. Dus we zien in ieder geval wel dat die inflatie enorm toeneemt. En dat je inderdaad gewoon, als je het op je sparing laat staan met die 1 of 2 of 3% die je krijgt aan rente, is niet voldoende om je koopkracht te behouden. Dus ja, wat mij betreft inderdaad, wat jij zegt, niet echt de slimste manier om je geld te parkeren. Ook denk ik niet in de vorm van bankaandelen als zij geen dividend meer uitkeren. Ik heb overigens een rapport geschreven over zo'n 40-tal verschillende dividendaristocraten in Europa. Dus als je dan zou willen beleggen in dividendaandelen, dan heb ik in ieder geval een mooie lijst voor je gemaakt, een mooie analyse gemaakt. Welke aandelen dan wat mij betreft interessant zouden kunnen zijn, omdat ze nu eenmaal decennia lang hebben bewezen het dividend uit te kunnen keren en vaak ook kunnen verhogen. Dus als je dat interessant vindt, laat dan eventjes het woord dividend achter in de comments en dan stuur ik later eventjes het rapport eventjes toe. Ik zal er overigens ook, voor degene die het interessant vindt, ook eventjes nog een audioboek toesturen van een 10 stappen succesvol beleggen. Want wat je zegt, Tom, ja, we hebben al honderdduizenden mensen bereikt. Hè, op mijn.beleggen.com 124.000 mensen. Maar toch zijn er nog heel veel mensen die eigenlijk nog steeds blijkbaar ervoor kiezen. En nog steeds meer geld richting die spaarrekening stoppen. En ik denk dat dat niet echt een verstandige zet is. Zeker in deze tijd in ieder geval. Nee, helemaal mee eens. Hey, ik wilde naar een ander onderwerp. In China hebben ze nu in reactie op de Verenigde Staten aangegeven dat een aantal rare earth metalen niet meer uitgevoerd gaan worden de komende tijd. En dat is voor met name de Verenigde Staten als belangrijkste erin een enorm probleem, want heel veel metaal wordt versterkt met die rare earth metals. Dus de Verenigde Staten heeft een probleem. Daar moeten we maar eens over hebben, denk ik. Ja, want je ook gewoon ziet in deze grafiek, China is echt by far de grootste producent van rare earth of zeldzame metalen. Hebben we nodig voor de mobiele telefoon, voor elektrische auto's, noem het allemaal maar op, in onze computers. En dat zorgt er gewoon voor dat China nu echt gewoon een steeds grotere rol gaat spelen. En dat is natuurlijk ook wel gewoon een gevaar. Want als China zegt van we gaan het mag niet meer geëxporteerd worden. Ja, dan weet je wel wat de gevolgen zijn voor de fabrikanten die buiten China zijn. En dat lijkt me wat dat betreft natuurlijk toch een gevaarlijke oplossing. Ja, het gekke is dat heel veel van die rare earth, van die zeldzame aardmetalen, dat die helemaal niet zeldzaam zijn. Alleen China, die kan ze gigantisch goedkoop produceren, omdat ze niet op milieu letten bijvoorbeeld. En China heeft dus die hele markt naar zich toe gebracht. Die markt was 90% voor China. We zien de afgelopen 10 jaar is er al wat veranderd, want het is niet de eerste keer dat China daar beperking op legt. En je ziet nu, het is nog maar 69%, maar nog altijd is 2/3 van wat er aan rare earth wordt geproduceerd vanuit China komende. Ja, en China zegt nu van ik hou het lekker eventjes zelf. Bekijk het maar even lekker allemaal. Maar dat maakt een aantal aandelen buiten China inderdaad heel interessant. En een van die aandelen heb ik zelf ook al, dat moet ik er wel bij zeggen. Maar ik denk dat we het daar eens even over moeten gaan hebben. En jij hebt als het goed is een grafiek klaarstaan. Eventjes. Ik zit nog steeds eventjes, want ik krijg nog steeds van Gerry ook bij Tom nog steeds een lichte achtergrondgeluid. Ik weet niet of de echo in ieder geval dan voorbij is. Het is een blijftechniek. Dus we proberen er in ieder geval te doen om ervoor te zorgen dat het probleem wordt opgelost. Maar ik heb hier in ieder geval een grafiek van Linas. Dat is een producent in Australië. En wat het leuke eigenlijk is dat we hier zien dat de koers langzaam maar zeker probeert vanuit die dalende trend ineens de stijgende trend op te zoeken. We zien een koopsignaal. We zien ook een mooie stijging van zo'n 9% in de afgelopen week. We zien een patroon van hogere bodems. En belangrijk, we hebben een koopsignaal gehad van de Train Navigator. Dat is een objectief
een objectieve strategie waarbij je dus koopsignalen krijgt op het moment dat er een positieve trend is. En ook een verkoopsignaal wanneer de trend negatief is. We zien hier ook de koers van de 6,20 terugzakken naar de 3. Dus halveert ongeveer. Maar nu lijken de grote professionele beleggers in ieder geval weer in te stappen in het bedrijf. Maar misschien kun je daar iets over vertellen, want jij zit in het aandeel ook, Tom, hè? Ja, ik heb het aandeel. Ik heb een andere microfoon gepakt. Ik hoop dat dit nu beter is. Ik weet het niet. Dit is een goedkopere microfoon in ieder geval. Je ziet hier inderdaad een kentering. En dat is wel belangrijk, want Linas heeft heel lang een hele slechte trend laten zien. Het ging lager, lager en lager. En we hebben gezien afgelopen zomer dat er een bodem is gevormd. En kwam in augustus kwam er een hogere bodem nadat eerst de koers omhoog was gegaan. Toen schoot hij omhoog. Ja, en nu zijn we eigenlijk op weg naar die top van eind vorig jaar. Als we daar doorheen zijn, dan is het helemaal een mooi teken. Maar goed, dan zijn we al wel een flink eind onderweg. Want we komen van onder de 4. En die vorige top die staat op 4,75. Dus ja, dan praat je al over 20% hoger. Ja. Ik hoor zelf nu ook iets. Ja. Ik weet niet waar het ligt. Maar ik hoor mezelf terug inderdaad. Hij loopt. Maar ja, het lijkt dus nu dat er echt een trendomkeer is. Het geeft ook een koopsignaal al. Er zijn meer kopers in de markt, grote kopers. Dus het lijkt eindelijk een verandering te zijn. Maar ja, dat moeten we even afwachten of het echt doorzet. Maar vooralsnog ziet het er goed uit. Ja, ik heb er overigens een uitgebreid rapport ook over geschreven, over dit bedrijf, wat ze precies gaan doen. En ja, als je dat wilt hebben, laat dan eventjes het woord Linas achter in de comments. Dus Linas, zoals je kunt zien in het scherm, wordt geschreven als L-Y-N-A-S. Dus dan kan ik op dat moment het hele rapport sturen. Ik zie dus overigens, Herman zegt dat Tom heeft waarschijnlijk een dubbele verbinding openstaan wat Echo geeft. Nou, volgens mij heeft Tom maar één verbinding. Ik heb een dubbele verbinding. Ik heb mijn andere laptop nu in ieder geval gemute. Dus. Maar ja, het is en blijft techniek, zoals gezegd. Dus we hebben allemaal hier geavanceerde apparatuur staan. Maar dat is geen garantie dat alles in ieder geval ook blijft functioneren. Ik zie in ieder geval een aantal mensen die reageren met Linas. Dus ja, ik denk interessant. Als je inderdaad gewoon het patroon volgt. Je weet nu eenmaal gewoon, we hebben waarschijnlijk meer elektronica nodig. Hè? Misschien moeten we ook nieuwe computers en nieuwe microfoons kopen, Tom. Dan hebben we daar zeldzame metalen voor nodig. En ja, als China zegt, wij gaan ze niet meer exporteren, dan worden ze nog zeldzamer dan ze nu al zijn. En dan zouden dit soort bedrijven daar zeker een garen bij kunnen spinnen. En zeker wat jij zegt, want ze hebben natuurlijk een aardige daling achter de rug, een halvering. En dus ondanks dat dit verhaal over zeldzame metalen natuurlijk al een tijdje de ronde doet, zien we nu eigenlijk pas dat sinds de zomer er inderdaad een patroon is ontstaan van hogere bodems. Dus zijn beleggers bereid om op een hoger niveau in te stappen dan ze dat in de zomer deden. Dus er lijkt wat dat betreft echt een draai te zijn. Nou, ik ben geen voorstander van op mijn onderbuikgevoel handelen. Ik ben een voorstander van het feit dat je dus een objectieve strategie hebt, een methode hebt. Ik gebruik daarvoor dus de Trade Navigator software, die dus gewoon groene pijlen geeft om in te stappen. En we kunnen dat hier zien met een buy. En rode pijlen en sell-signalen wanneer er dus een sprake is van een dalende trend voor de korte, middellange en lange termijn. En dat heeft mij in ieder geval ook geen windeieren gelegd. Dus dit is een systeem wat zijn waarde wel heeft bewezen. Ja, ik weet niet, wil jij hier nog iets over vertellen? Over Linas? Nog één ding, want Linas is natuurlijk geen degelijk bedrijf met structurele winsten. Daar zou ik wel mijn voorkeur voor hebben op dit moment. Een van de dingen die van belang is, dat kan je nakijken bij Linas. Het is nu van belang dat Linas gaat werken aan lange termijn contracten om spullen te leveren. Want China kan volgende week weer zeggen, we gooien alles weer open. Als Linas dan geen contract heeft weten te sluiten, dan zijn ze weer de sjaak. Dus dat is eventjes van belang.
ga na of de contracten getekend worden door Linus. Als dat zo is, als je dat ziet dat ze dat doen, ja, dan hebben ze meer zekerheid over daadwerkelijk kunnen leveren. Dus dat is wel een risico wat er nog gewoon in zit. Maar dan kan je zelf nakijken als jij dit aandeel gaat onderzoeken of dat het geval is. En mijn advies zou zijn, ga er pas in op het moment dat je ziet dat ze dat voor elkaar hebben gekregen. En ja, je moet dat zelf onderzoeken, want dit is geen beleggingsadvies. Wij wijzen je gewoon op een interessant aandeel, maar dan moet je nog wel zelf je onderzoek doen. En ga niet af op wat twee kalende mannen jou vertellen op internet. Maar ga gewoon zelf gedegelijk onderzoek doen en beleg dan. Ja. En ga je dan 100% van je geld erin stoppen, Tom? Of zullen we toch nog een klein beetje gaan spreiden? Nee, ik zou er echt wel het speculatiegeld van je aandelenportefeuille daarin stoppen. Dus het kleine stukje. De basis van je aandelenportefeuille, zeker nu, is gewoon structureel winstgevende defensieve aandelen. Dat zou nu het feit moeten zijn waar je in zit. En waarom? Als die beurs daadwerkelijk gaat dalen, zijn dat de aandelen die als eerste weer terugkomen. Dus ik denk dat je dat stukje zekerheid er gewoon in moet brengen. Ja, en je ziet hier al onze pijlers. Ik denk dat je niet alleen maar aandelen moet hebben. En ik heb dan toevallig gisteren winst genomen op een goudaandeel. Namelijk 100% winst en dan neem ik de helft van het geld terug. Ja, en dat geld gaat dan op dit moment naar, in mijn geval, zilver. Want ik heb al goud genoeg, dus ik koop nu zilver bij. En dat is dus een van mijn 4 pijlers die ik gebruik. Namelijk vastgoed, aandelen, leningen en edelmetalen. En in dit geval schuif ik wat meer geld naar de edelmetalen. Ja, misschien wel leuk inderdaad, gewoon zilver heeft op dit moment ook gewoon een gold-silver ratio, hè, de verhouding tussen goud en zilver, van rond de 100. Iets wat historisch gezien vrijwel altijd met een zekerheid grenzende waarschijnlijkheid zorgt voor een inhaalrate van zilver ten opzichte van goud. Normaal gesproken, historisch is goud 60 keer duurder dan zilver. En ook daar geen garanties, maar er is een zekere kans dat zilver natuurlijk gewoon op een gegeven moment een inhaalrace gaat inzetten om weer gemiddeld rond die factor 60 te komen, dat goud 60 keer duurder is dan zilver. Dus als je in edelmetalen wilt, zou het interessant kunnen zijn om te kijken naar zilver in plaats van goud. Maar inderdaad, ja, een van de belangrijkste dingen denk ik, schuif tussen die pijlers. Ga niet 100% van je geld in één categorie stoppen. Ik ben op dit moment vooral ook gewoon heel erg geïnteresseerd in REITs, in pijler nummer 9. Daar heb ik ook een hele analyse over geschreven, een handleiding. Hoe kun je investeren in REITs? REITs is overigens de afkorting voor Real Estate Investment Trust. Dat is beursgenoteerd vastgoed. Iets wat, als je het vergelijkt in het verleden, heeft het de afgelopen 50 jaar zo'n 12,6% rendement opgeleverd. Wat hoger is dan vrijwel iedere beleggingscategorie. Er is één uitzondering, dat is private equity. Alleen daar moet je meestal 1 miljoen of meer voor meenemen. Dus voor de meeste mensen is dat in ieder geval niet echt een categorie die interessant is om te overwegen. Maar REITs vind ik zelf in ieder geval een erg interessant. Dus als je die handleiding wilt hebben, laat dan eventjes in de reacties even het woord REIT weten. Dus Real Estate Investment Trust. Dan kun je dus eigenlijk met beursgenoteerd vastgoed een heel mooi rendement halen. Want ik denk dat er altijd vastgoed nodig is. Er zijn altijd huizen nodig. Hè. Ik zit nu in een huis hier in Italië, wat al honderden jaren geleden is gebouwd. Nadeel daarvan is overigens dat het hier steenkoud is. Het is niet warm te stoken, ook al hebben we er al 60 kilo hout doorheen gestookt. Ik dacht lekker in Europa zitten, lekker warm in de lente, maar dat valt nog een klein beetje tegen. Dus de opwarming van de aarde is hier nog niet echt helemaal doorgebroken. Maar het belangrijkste in ieder geval, we hebben huizen nodig, we hebben kantoren nodig, we hebben zendmasten nodig, datacenters, ziekenhuisgebouwen, winkelcentra, noem het allemaal maar op. Dus ik verwacht niet dat vastgoed helemaal gaat verdwijnen. Wat wel denk ik belangrijk is dat je zorgt voor een goede spreiding over woningen, over zakelijk vastgoed zoals kantoren en winkelcentra en dergelijke. Want ja, er is niemand die precies weet hoe het allemaal zich gaat ontwikkelen. Ook qua inflatie is vastgoed historisch gezien altijd een goede inflatie-hedge, omdat de huren ook mee omhoog gaan als de inflatie omhoog gaat. De huizenprijzen, de vastgoedprijzen stijgen vaak ook mee met de inflatie. Dus
Ik vind dat zelf in ieder geval echt een interessante manier eigenlijk om je geld ook goed te spreiden over onder andere naast hoge dividend aandelen, zoals de dividendaristocraten, als ook REITs. Dus ja, ik vind het naast edelmetalen zeker ook een goede basis, denk ik, voor je portefeuille op dit moment. Ja, mee eens. En er is meer dan alleen maar huizen in Nederland en België. Dus kijk ook verder dan de grens. Want Nederland is natuurlijk vastgoed gigantisch duur. En hoeveel hoger kan het nog? Tot hoever kunnen we het betalen? Ik denk dat het nog wel hoger kan. Hè? Want dat zien we hier in de omgeving van Eindhoven. Als ASML daadwerkelijk gaat uitbreiden, dan moet je kijken wat hier die huizenprijzen nog gaan doen. Hoe ver die nog omhoog gaan. Maar goed, het is wel schreeuwend duur tegenwoordig. Maar er zijn ook andere plekken in de wereld. In Detroit, waar ik mijn huis heb, daar is het 3 keer zo duur als dat toen ik het kocht. Maar het is nog steeds spotgoedkoop. Dus in die zin is het maar net welke deelmarkt je ingaat. Kijk, in Groningen is het een ander verhaal als dat het in Amsterdam of Eindhoven is. En zo is het in ieder land. En ook in de Verenigde Staten is het zo. Californië is schreeuwend duur. Florida staat voor een crisis. En Detroit is nog steeds spotgoedkoop. Dus ja, zo zijn er allerlei plekken. Ook daar kan je natuurlijk in spreiden. Je hoeft niet alles op één plek te hebben. Harm, wat mij betreft hebben we het deze week wel zo'n beetje rond, dacht ik. Ja, nou, ik heb nog wel een paar vragen die ik heb binnengekregen. Onder andere Herman, die zegt: als aandelen en goud momenteel zakt en belasting betaald moet worden over je vermogen, moet je toch spaargeld hebben om dit te betalen? Of moet je dan met je gedane beleggingen met verlies verkopen of je woning? Nou ja, ik weet niet of jij daarop wil reageren, Tom, of... Ik denk, je moet belasting betalen, maar ik neem aan dat je ook wel inkomen hebt. En daar zou je het ook uit kunnen betalen als je belasting moet betalen. In het ergste geval, als jij belasting moet betalen over je vermogen, zou je misschien een stukje van dat vermogen moeten verkopen om die belasting te kunnen betalen. En ja, dat is dan niet anders. Dat is als je belasting over vermogen moet betalen. Dus daar kan ik niks aan veranderen. Nee. Ik kan er wel iets aan veranderen, maar daarover misschien een andere keer. En overigens, de huizen hier in Italië, als je dat interessant vindt, die zitten zo... ik heb huizen gezien van 20, 30, 40, 50.000 euro voor complete woningen. Dus dat is ook nog interessant om daarin te investeren, mocht je dat in ieder geval interessant vinden. Ik heb ook nog even een vraag hier van Petra. Die zegt: ik heb in 2007 15 certificaten gekocht van de Nederlandse bank. 1000 euro in totaal. Toen mijn eerste loon als ZZP'er. Elk jaar steeg de waarde. Ik kreeg ook een beetje dividend en dacht: dat is mooi, over 20 jaar heb ik een leuk zakcentje. De waarde stond op 12,50 na een aantal jaar. Toen eens werd er, zonder dat ik goed begreep waarom, 1/3 op gekort. Omdat te veel mensen ineens certificaten wilden verkopen, geloof ik. Nu stond het laatste nog maar 350 euro waarde. En deze week, ja, dat is inderdaad gewoon, er zijn van die Rabo-certificaten denk ik geweest. En daar is natuurlijk gewoon tijdens de bankencrisis is daar een behoorlijke hap uitgenomen. Ik ben daar zelf geen voorstander van. Ik weet niet hoe jij daarover denkt, Tom. Ja, dat is de Rabobank, maar ook die bank uit Zeist, die heeft dat gedaan. Ik ben even de naam kwijt. Maar die hebben dat ook soort dingen uitgegeven. Nee, ik heb er altijd afgeraden om dat te doen, want je bent zo afhankelijk. Want ja, goed, als die bank niet wil betalen, doen ze dat niet. En in dit geval willen ze dat niet betalen en je bent gewoon de sjaak. Dus ja, doodzonde. Dat is een dure les, vrees ik. Het komt ook niet meer goed, denk ik. Dus in die zin kan geen leuke bericht brengen, vrees ik. Nee. En daarom denk ik ook gewoon: zorg voor spreiding. Zorg dat je bewezen succesvolle strategieën gebruikt, zoals goud, zoals REITs, zoals hoogdividend aandelen. Wat we ook net hebben laten zien hier, de 10 pijlers. Dat zijn strategieën die bewezen succesvol zijn. Hier staan geen bankcertificaten tussen. Dus ja, ik ben daar zelf ook geen groot voorstander van. Ik zie nog wel een vraag van Ruud. Blijft zilver wat achter ten opzichte van goud, omdat het te veel in de industrie wordt gebruikt, waar we nu wel wat problemen zijn? Nou, onder andere ook omdat natuurlijk onze grote held Donald Trump. Ik weet dat Tom ook echt een groot fan is van Donald Trump. Maar die heeft in al die genialiteit ook bedacht dat er dus wel een importheffing op zilver is en niet op goud is. En omdat maar goed, zilver is een industrieel metaal, ook wordt veel gebruikt in elektronica. Dus als het economisch wat minder gaat, zou dat voor een demping kunnen zorgen voor de prijs. Ik ben zelf van mening dat uiteindelijk, en ik weet ook niet wanneer,
en hoe snel uiteindelijk zilver weer een inhaalrace gaat inzetten om uiteindelijk weer op het gemiddelde van die goud-zilver ratio van 60 te komen. Dus ja, voorspellen blijft lastig, zeker wanneer het over de toekomst gaat. Dus daar waag ik me dan ook niet aan. Maar ik denk wel dat het belangrijk is om te spreiden en niet al je geld in één categorie te stoppen. Nou, ook over zilver, het wordt verbruikt. Hè? Dus bij goud, dat wordt niet opgemaakt. Maar zilver wordt opgemaakt. Nou is het wel mogelijk om zilver een alternatief te creëren, maar dat kost ook veel geld. Dus in die zin denk ik dat er best wel ook een bodem ligt onder die zilverkoers. En je ziet nu zilver ook wel oplopen. Inderdaad, wat Harman zegt, die verhouding tussen goud en zilver, dat komt wel weer terug. Kan natuurlijk ook zijn omdat goud minder waard wordt. Daar moet ik er bij zeggen, maar die verhouding komt wel weer terug. Ja, goud overigens wel op een nieuw record, hè, boven de $3200 per troy ounce. Dus ja, wat mij betreft best interessant. Het wordt misschien weer tijd voor een nieuw pand. De vorige keer heb je in ieder geval er een heel mooi pand van gekocht. Dus, ja, dat zal misschien dit keer weer gebeuren als er een kans is. Alleen op dit moment zijn die huizenprijzen niet. Ik denk van nu liggen er kansen. Maar dat was in 2011 wel. Toen heb ik echt op de bodem dit huis kunnen kopen. En heb ik eigenlijk mijn andere huis aangehouden vanwege het feit dat het geen klap waard was. En daar heb ik geen spijt van, het is nu wel zoveel waard. Ja, je ziet hier inderdaad mijn achtertuin, de voortuin met het bord en een knappe kale vent. Ja, dat is hem. Petra heeft weer een berichtje gestuurd. Ja. 10 euro, ja, dat is echt diep triest, Petra. En ja, hoe verklaar je dat? Dat zou je eigenlijk de bank moeten vragen. Hoe verklaren jullie dit, dat je me dit aandoet? En daar zou je eigenlijk met de andere certificaathouders moeten kijken van, kunnen we niet meer doen? Maar ik vrees dat je gewoon de sjaak bent. Want ja, die bank die heeft eigenlijk alles voor het zeggen. En die zullen gewoon zeggen van, ja, dat was risico, hè, dat hebben we erbij gezegd. Niemand heeft die bijsluiter gelezen, maar die stond er wel bij. En daar stond ongetwijfeld in dat het zou kunnen zijn dat je geld niet terugkrijgt. Nou, daar beroepen ze zich dus nu dan op, vrees ik. Ja. Ja, er staat waarschijnlijk zoiets bij van de resultaten uit het verleden bieden geen garantie voor de toekomst. Maar goed, als ik kijk naar de woekerpolissen, de effectenlease producten, alles wat ze ons in het verleden hebben aangesmeerd, dan denk ik dat er inmiddels wel een redelijke garantie is dat alles wat een bank aanbiedt over het algemeen nou niet echt heel veel geld oplevert, om het heel voorzichtig te zeggen. Maar ja, het is en blijft natuurlijk gewoon lastig. Sommige mensen noemen het ook banksters in plaats van bankiers. Ik heb er wat dat betreft ook niet een al te warm gevoel bij wat die bankiers over het algemeen allemaal doen. Zo, dan hebben we een vraagje van Wim. Die zegt, waar kopen jullie het zilver? Kun je daar iets over zeggen, Tom? Ja, ik koop het zelf online bij Goud 999 en bij Holland Gold. Dus ik heb 2 aanbieders, daar ben ik ook affiliate van. Maar daar koop ik het. En ik laat het ook bij hun opslaan. Dus het is niet zo dat ik het hier in huis heb. Maar ik laat het opslaan in Zurich. Ja. En ik had wel inderdaad gewoon ook ervaring dat ik zelf mijn eigen goud, want ik reis heel veel, ook mijn eigen goud meenam. Dat heeft me een behoorlijke boete en bijna een strafblad opgeleverd. Want ja, je mag niet met je eigen bezittingen over de grens gaan. Zo leerde ik van het douane meneer. Dus wat dat betreft is dat verstandig om het op te slaan en niet medenemen als je in ieder geval over de wereld reist. Adrie die zegt ook bij een recessie in de USA dan uit de aandelen USA. Nou, kijk, dat is het mooie denk ik, Adrie. Als je een systeem hebt, een strategie hebt, zoals bijvoorbeeld de software, de Trading Navigator, die op dat moment dan op tijd aangeeft om eruit te gaan. Hè. Om dit moment een voorbeeld te geven, bij de Nasdaq aandelen zijn bijna alle aandelen uit de Nasdaq zitten in een dalende trend. Dus daar zijn we al lang uitgestapt. Dus als er een recessie komt, of misschien moet ik zeggen, wanneer er een recessie komt, want het is niet een kwestie of, het is alleen meer een kwestie van wanneer, dan krijgen we vanzelf natuurlijk gewoon wel die verkoopsignalen. Dan stappen we eruit. En we zijn bij de Nasdaq natuurlijk al lang en breed daar uitgestapt. Daisy heeft nog een mooie vraag voor Tom, denk ik. Hoe denken jullie over goudmijn en zilvermijn aandelen? Ja, ik zei al, gisteren heb ik een 100% winst kunnen nemen, terwijl de Nasdaq 3% daalde.
Een van mijn goudaandelen die ging zo ver omhoog dat hij 100% werd gehaald. Dan verkoop ik de helft, dan hou ik de andere helft gratis aan. Ik ben daar razend enthousiast over, want die zit in een positieve trend, terwijl de rest van de Nasdaq in elkaar lazert. Dus ik ben heel positief over. www.goudaandelen.com heb ik een goudmijn rapport gemaakt. En daar staan een aantal interessante goudmijnen in die het de laatste weken enorm goed gedaan hebben. Dus ik ben daar enthousiast over. Maar ik pak wel mijn winsten. Dus op 100% pak ik gewoon altijd mijn geld terug. Zodat ik met de rest gratis mee kan blijven doen. Ja. En gratis is nooit te duur, denk ik, hè? Dus dat is, ja, ik kreeg al uit België een reactie. Ja, de Hollander zit er weer gratis in, hè? Ja, we blijven Hollanders. Basje zegt, hoe kijken jullie naar Chinese tech-aandelen ten opzichte van Amerikaanse tech-aandelen op de lange termijn? Ja, ook daar. Goeie vraag. Ik ben niet enthousiast. En dat komt omdat de wetgeving in China niet zo positief is. Dus wees daar heel erg voorzichtig mee. In China zijn met name die bedrijven wat wazig opgezet. En vaak is het zo dat die bedrijven dan door de directie worden de goede onderdelen eruit gehaald. Die worden in een Chinees vasteland aandeel geplaatst. En dat wat wij als aandelen hebben blijft dan zitten met de wat slechtere onderdelen. Dus ik ben daar niet enthousiast over. Wees heel voorzichtig met Chinese aandelen. Het is die Chinese beurs, is even heel lullig gezegd, is een prachtige manier om westerse beleggers een oor aan te naaien. Dus ik ben er niet zo positief over. Nee. En misschien nog eventjes leuk voor de mensen die zeggen van, nou, ik heb vandaag nog niet zo heel veel te doen. Kijk dan eventjes de film China Hustle. Ik zal hem hier ook eventjes delen. Als je meer wilt weten over hoe Chinese bedrijven beleggers hebben besodemieterd, dan is dit in ieder geval een aanrader om een klein beetje wat inzicht te krijgen in hoe het mogelijk is dat je gescamd wordt door een Chinees bedrijf. Dus dit is een waar gebeurd verhaal. Dit is geen Hollywood-productie. Of misschien wel een productie, maar gebaseerd in ieder geval op feiten. Dus in die zin zeker een aanrader om even naar te kijken. Misschien nog even een vraag van Petra. Is er veel verschil tussen physical gold, zilver, Swiss aandelen via de broker app of goud 999 of Holland Gold? En daarop laten staan. Ik snap dit nog niet zo goed. Kun je er misschien iets over vertellen, Tom? Nou, ik weet niet wat die physical, of het echt aandelen zijn. Maar als het aandelen zijn, dan is er een bedrijf. En een bedrijf heeft natuurlijk een risico als bedrijf zijnde. Als het een ETF is, dan is het zo dat de ETF is uitgegeven door een bedrijf. En die heeft beloftes gedaan over hoeveel goud en zilver ze daadwerkelijk hebben. En die beloftes, ik weet niet hoe hard die zijn. En ik weet wel dat er een heleboel ETF's in de wereld zijn. En dat ze meer beloftes hebben gedaan dan dat er goud en zilver in de wereld is. Dus in die zin moeten er ETF's zijn die een beetje liegen. Dus ik vind Goud 99 en Holland Gold, daar heb ik naar gekeken. Die hebben het goud en zilver daadwerkelijk in de kluis. Bij een ETF, ik zou dat alleen maar doen voor een korte termijn, omdat je even geld wegzet. Dat doe ik ook wel eens. Maar als je echt zegt van het is mijn spaargeld en ik wil dat even laten staan, dan zou ik voor echt het fysieke goud via zo'n goudrekening gaan en niet voor een ETF of een aandeel als zodanig. Nee, ik denk dat het goed is, want stel dat zo'n ETF dan weer belegt in een andere ETF, die dan weer belegt in een andere ETF, dan zeggen ze allemaal, we hebben het allemaal van op voorraad. Maar als er 10 keer zoveel goud op papier is als dat er fysiek goud is, dan kun je afvragen of er misschien een paar mensen niet helemaal naar mij uitspreken, of misschien net iets meer. Dus ik zou daar in ieder geval heel voorzichtig mee zijn. Er zit ook implicatie voor de aandelenstrategie in Nederland bij een val Amerikaanse beurs. Ja, het is natuurlijk vaak, als iemand niest in Amerika, dan worden wij verkouden. Maar daarom ook weer, mijn standaardantwoord is altijd, maak gebruik van een bewezen succesvolle strategie. Maak gebruik van software waar je objectief een signaal krijgt. Zodat je dus niet hoeft te gaan gissen en missen, niet hoeft te gokken en dokken. Dus dat je op die manier zorgt dat je een systeem hebt wat zich heeft bewezen, waar ik een logica achter zit. Wat ik altijd doe,
Ik kijk gewoon wat de grote professionele beleggers doen. Dus niet wat ze zeggen, maar wat ze doen. En als zij en masse instappen, gaat de koers omhoog. Volg ik op dat moment dan ook gewoon het spoor van die grote olifanten. Als zij en masse uitstappen, zoals bij de tech-aandelen in Nasdaq, dan stap ik ook gewoon uit. Wat dat betreft ben ik net als op school. Ik ga naast het knapste jongetje van de klas, in dit geval misschien Tom Lasting, zitten. En ik ga overpennen wat Tom allemaal aan het doen is. En ik volg zijn handelen. En op die manier heb ik daar een heel mooi resultaat van. Dus dat is denk ik over het algemeen een belangrijke strategie. Volg iemand die bewezen succesvol is. In plaats van zelf in ieder geval als wiel opnieuw uit te gaan vinden. Adrie vraagt nog, is het bekend over de kwaliteit van Gold Republic voor de opslag van edelmetalen? Is volgens mij ook wel goed. Ik doe er geen zaken mee, maar het is volgens mij ook goed. Dus het is niet zo dat ik die dan zou zeggen van, oh, dat moet je niet doen. Ik doe er alleen geen zaken mee, zover als ik weet. Nee. Dan heb ik nog Daisy, die zegt, ik zag gisteren een mooi gestegen zilvermijn met een buy-signaal per trade navigator, maar zit op de Canadese beurs. Ik heb nu een handjevol Amerikaanse Europese aandelen. Ik twijfel met een Canadese dollar. Wat zijn de nadelen van aandelen kopen in andere valuta? Ik bedoel, op de beurzen in andere landen met andere valuta. Ja, je loopt ook altijd een valuta risico. Maar ja, goed, ik denk dat het risico niet zo gek groot is, omdat er een wereldwijde wedstrijd gaande is wie er het meeste geld kan bijdrukken. Nou, de ene keer wint de Fed, de andere keer de ECB, dan wint Canada weer, dan Japan. Maar uiteindelijk, dat zie je ook aan euro-dollar, de ene keer is het op 60 cent, de andere keer op 1,50. Maar gemiddeld is die euro-dollar altijd een beetje en de ene keer wint de ene, heeft die een hogere versnelling en de andere keer de andere. Dus ja, mij maakt het in principe niet zo heel erg veel uit. Ik ben persoonlijk wel, heb ik iets meer vertrouwen in de Amerikaanse economie, omdat Amerikaanse bedrijven meer investeren in research en development. Er wordt meer geïnvesteerd door angel investors in kleine start-ups dan in Europa. Amerika is een homogenere markt, dus als je iets produceert in Florida kun je het ook makkelijk exporteren naar Californië. Als je iets produceert in Best in Nederland en je wilt het in Italië op de markt brengen, dan moet je door wat meer hoepels springen, onder andere een andere taal, een andere cultuur en dergelijke. De belastingwetgeving is in Europa nou ook niet echt je van het. Dus er zijn in ieder geval een aantal redenen, wat mij betreft, dat Europa wat lastiger is qua economie. En kan het best wel zijn dat wat er nu allemaal gewoon gebeurt in de wereld, de economie in Europa toch nog wel behoorlijk veel schade gaat toebrengen. Ik wil wat mij betreft gaan afronden, Harm, want ik heb om 1 uur een volgende afspraak. Ik zit een drukke dag vandaag. Ik wil jou in ieder geval bedanken voor het webinar. Ik wil ook alle kijkers en deelnemers bedanken. Iedereen die dit later ziet, kijk in de beschrijving van de video. Daar staan de nodige links in. En dan kan je het een en ander gaan downloaden. Harm, ik spreek jou volgende week. Ja. Hartstikke goed, ik kijk er weer naar uit. We gaan er weer goed voorbereiden en we gaan gewoon even kijken of we de techniek wat beter op orde kunnen. Volgens mij ging het nu in ieder geval beter. Dus, maar ontzettend bedankt in ieder geval Tom en alle kijkers ook bedankt en graag tot volgende week. Houdoe. Houdoe.